Hey goeie, daar ben ik weer. Dus ik juist er een maken. Ik heb 2 ritsen zetten in deze boots. Dit moest er helemaal uit. En ik naar je ritsen zetten. Zodat er makkelijk in kan komen. We hebben een probleem met de wreef. Hier, een vrouw die kon er net makkelijk in komen. En ze zei, na het oprekken van de squan, dat weer net een succes, omdat het materiaal net genoeg oprekt. Het is waarschijnlijk van het vegan materiaal. En ja, dat rekt net makkelijk op. Natuurproducten zoals leer, dat is elastisch en ik kan er mij boegen. Maar het weer geen succes na 2 keer. Dus hebben we toch, we zetten er een rits in. En hoop ik dat mijn vrouw er wel makkelijk in kan komen. Wie een prottenwerk. Komt altijd terug dat het synthetische bot wat erin zit. Dat gaat alle kanten op. Vaak net de goede kant. Maar het is al gelukt. Even zien. Nou, dat weer hem. Toedeloe.